Het mooie van deze productie is dat je toch in een heel korte tijd met vakmensen iets moois van de grond kan krijgen. En dat is niet niks, het zijn 8 shows die we in 4 dagen gaan opnemen. Welkom bij Soundspeakers. 8 Nederlandse top-dj's praten over hun verleden, heden en toekomst. 5 keer de nummer 1 DJ van de wereld. Armin van Buuren, een fan van je die hier in de zaal is, meer dan 100 optredens meegemaakt. Hier is Wout Staes. Ja, ik weet niet wat de jongen aan het doen is, maar misschien maakt het indruk. Ja. Weet je wel. Oliver Heldens. Binnen 15 minuten kreeg ik geen reactie. Zo voeg me even toe op Skype, moet even praten. Chucky. Hier is Don Diablo. Toen zat daar een deal memo in, met een voorstel. Nicky Romero. This one is called Hot Right Now. Quintino. Ja, geweldig. Hier is Laidback Luke. Nou, het is een heel mooi mens. Van begin af aan, alles was nieuw. Wat er allemaal bij komt kijken. Wat ik echt gaaf vind is om te zien hoe zoiets van 1 A4'tje met een idee uiteindelijk naar 40 man die mee aan het werken zijn. Nog los van de mensen die op kantoor mee hebben gedacht. Ja, hoe groot dat is en hoeveel werk erbij komt kijken, hoe intensief redactie is. Ja, dat vond ik echt heel opvallend. 3, 2, 1 en start. Muziek overkomt je. Als je ervoor open staat, dat is ook bij mijn nieuwe album, daarom heet het ook Embrace. Muziek gebeurt. Deze productie is zo bijzonder omdat we DJ's die normaliter vrij in zichzelf gekeerd zijn, de ruimte geven om te praten waar hun passie ligt. Ja, en dat was dus ook het moment dat ik dacht van ik moet eigenlijk meer focussen op muziek. Ik vind dat je dingen moet doen in het extreme. Je moet mensen verrassen, verbazen, choqueren. 5 hertz. Dat is precies het laag van de peristaltische beweging van je darm. Ja. 2, 1, 3. Laten we even opgooien. De brown note. De brown note. Het gerucht gaat dat je niet per se de beste muzikant van de familie was. Ja, dat klopt. Uiteindelijk doe je er maar gewoon die plaat uitbrengen. En op de dag dat ik die plaat uitbrengde, deed ik heel hard dit. Pa, pa, pa. Nou, dan kan ik daar zo staan. En dan hoop ik dat mensen weten dat het een grapje is. Precies. Ja. Dit is een programma wat niet de DJ die vliegtuig in, vliegtuig uit, handjes in de lucht, alleen maar vuurwerk, maar het verhaal achter de DJ laat zien. Wat vind je van het hele sterrendom binnen de DJ's anno 2015? Ik vind het lastig. Ik vind het moeilijk. En eigenlijk wat ik doe is eigenlijk heel onmenselijk. Ja. Zodat dat de hoeveelheid van reizen en zo. Maar ja, ik ga er wel goed mee om. Want ik zie hier een hele hoop jongens die toch te veel dingen buiten de muziek gaan doen. En dan gaat die focus van de muziek af. Ja. En die raken het op een gegeven moment gewoon kwijt. Dat hakte er wel in en toen merkte ik eigenlijk dat ik mijn lichaam een beetje aan het oververmoeien was door die druk continu erop te leggen. Ja. Ja, en toen ging het mis. Toen ging het echt mis. Ja, muziek is mijn alles. En dat wil ik gewoon echt wel voorkomen. Jij was een van mijn mentoren ook. Ja, zeker. Eigenlijk was het gewoon een beetje mijn hobby. Wat ik hier heb zitten doen met al die discjockeys. Want er is gewoon weinig leuker dan lullen over muziek. Zeg, volgens mij staat die hele zaal mee te zingen. Zeg, zullen we die schuif gewoon eens wegtrekken? Ja. En we trokken die schuif weg. En echt gewoon er stonden 2000 man in die zaal. Ja. Voor tot achter. Iedereen zong het mee. Fantastisch. Dat is wel een gamechanger voor mijn carrière. Ja. En op een gegeven moment lagen we bij elkaar in bed. En we waren video's aan het bekijken van DJ Qbert die aan het scratchen was. En ik denk van, nou, dit is gewoon wel echt de meest nerdige ding wat je kan doen. Iedereen had een verhaal en we hadden de tijd. Het was een zeer intieme setting. Nou, dus, volgens mij heeft het wel wat moois opgeleverd. En ze hebben ons allemaal laten weten dat ze het echt te gek vinden om hier aan mee te werken. Ze hebben ons allemaal bedankt om mee te mogen werken. Ik denk dat we echt iets unieks in handen hebben. Maar ik heb net 8 shows opgenomen, dus ik ben nog een beetje enthousiast. We've done it. Dankjewel. Hou zo gedicht. Hey! 1, 2, Dit is precies wat past bij het platform, bij wat we uit willen stralen. Dus als we met 1 programma moeten starten, dan is dit het. Dan is het Soundspeakers.